We zijn er bijna. Laatste stukje. Hey, dames en heren, het enige wat je nog moet leren is het opstellen van een vergelijking. Komt nu al niet uit mijn woorden. De formule opstellen bij exponentiële groei. Dus het laatste. Ja. Voor de rest weten we hoe we de groeifactor uit moeten rekenen. En nu nog het hele verhaal. Je hebt gekregen een tekst. En daar moet je de formule bij gaan maken. Nou, ik doe gewoon het voorbeeld op bladzijde 48. Kijk mee. Om 12 uur wordt een stukje vlees uit de koeling gehaald. Het aantal salmonella bacteriën, het is weer een lekker verhaal op de vroege ochtend, op het stukje vlees neemt daarna exponentieel toe. Om 6 uur 's avonds zijn er 10 miljoen bacteriën. En om 10 uur 's avonds zijn dat er 18 miljoen. Stel de formule op van het aantal bacteriën m in miljoenen en neem de tijd t in uren met het tijdstip 0 om 12 uur tussen de middag. Ja? Wat je hier altijd bij moet doen, is beginnen met het maken van een tabelletje. Ja, dat je even de gegevens ordelijk opschrijft. Nou, dit is het voorbeeld. Ik heb dus een tijdstip, ik heb een aantal bacteriën. Ze zeggen tijdstip 0. Dat is 12 uur in de middag. Maar daar heb ik geen aantal van. Dat is nou jammer. Dus het beginaantal heb ik niet. Ze zeggen wel om 6 uur 's middags. 6 uur 's middags? Ja, 's avonds. 18 uur. Ja. Welk tijdstip is dat? Tijdstip 6. Daar heb ik er 10 miljoen van. Je hoeft natuurlijk niet al die nullen op te schrijven, gewoon 10. Dat dan zeggen we n in miljoenen. He? En we hebben tijdstip 10 uur 's avonds. Dat is 10. En daar hoort bij 18 miljoen. En dan heb ik een tabel. En dan moet ik de groeifactor uit gaan rekenen. Ik weet dat de formule er als volgt uitziet. M is B maal G tot en met T. Je hebt altijd deze vorm. Ja, alleen de letters kunnen anders zijn, hè? Dit is wel eens anders. Nou, de groeifactor. Heeft iemand een idee? Ja, maar ik heb B ook niet, hè? Want jij wil hier zeggen 10 is B maal G tot de macht 6. Denk ik, hè? Maar dan heb je twee onbekende. Helaas. Je moet een vermenigvuldigingsfactor hebben, net wat we ook in die, bij de huiswerk, hè? Dat het keer 9 steeds was en het is nu een keer, ja dat weet ik niet. Maar ik kan natuurlijk wel deze factor uitrekenen. Ik moet 10 keer iets doen om 18 te krijgen. Hoe reken ik dat uit? 18 gedeeld door 10. Dat is inderdaad per 4 uur. Nou, je was zo opdreven, Jeremy. Ik wil het niet per 4 uur weten. Maar per uur, dus je weet het antwoord van, dus 1,8 minuten tot de 1 vierde maand. Dit doen we tot de macht 1 vierde. En dat is dan je. En dat is je groeifactor per uur. Ik wil dat ik jullie het zo opschrijven graag. Ja? Tussen haakjes. Ja, hoeft niet eens tussen haakjes, maar dat had ik al gedaan. Ik weet dus dat de formule er als volgt uitziet. M is B maal... Ja, die moet ik even intikken in de rekenmachine. 1,158. 1,158. Mag je al gewoon tussendoor afronden?
We gaan hem nooit afronden. Ik zal je laten zien hoe je dat moet doen. 1,158. Dus hij ziet eruit als 1,158. Maar... ja? Tot en met 1. En nu Niels. Kan ik nu wel jouw truc doen? Denk het ook, hè? Ik ga een willekeurig punt invullen. Nou ja, willekeurig. Ik heb er maar 2. Gewoon de eerste doen. Ja, de kleinste getallen neem ik meestal, hè. 10 miljoen, hè. Begingeval weet ik niet. En het was bij tijdstip 6. Ja, dus 6,10 vul ik in. Nou, kan ik nu ineens van B uitrekenen? Ja. Hoe dan? Gewoon. Ja, 10 gedeeld door 1,158 tot de macht 6. Luister goed hoe je dat in moet tikken. 10 gedeeld door je antwoord. Hè, dus second. Memory, second plus is het? Nee. Second, oh, dat minnetje was geloof ik, hè? En dan tot de macht 6. Maar het is 4,2. Wat zeg je nou allemaal? Het is het antwoord is 4,147, dus dat is 4,15 is 4,2. Nee, ho! Oh. Als ik op 1 decimaal af moet ronden, kijk ik naar het tweede getalletje. En volgens mij zei jij dat dat een 4 was? Ja. Maar moet gewoon bij die 7? Nee. Nee. 4,1 komt eruit. Dus met andere woorden, de formule is N. Is 4,1 maal 1,158 tot de macht T. Ja. Even een afspraakje over het afronden. Het moet erbij staan op hoeveel decimalen je de groeifactor afrondt. Of het begingetal. Als dat er niet bij staat, mag je het zelf weten. Maar, het begingetal, als we het hebben over bacteriën... Er staat hier nu 4,1, maar dat is wel 4,1 miljoen. Maar als het nou over mensen zou gaan, en gewoon, dus niet miljoenen, maar gewoon mensen, dat doe je op hele afronden, hè? Naar beneden. Ja, nu naar beneden, omdat er 4,1 uit kan. Snappen we dat? Dus ook een beetje nadenken, dat is misschien wel handig. Want met 4,1 persoon beginnen... Maar bij 4,1 kan het kan toch geen 5 worden? Waarom niet? Je moet gewoon normaal afronden. Okay. Gewoon normaal afronden. Stam. Oh, dat was ook jouw vraag. Ja, dus logisch nadenken met afronden. Nou, nog een klein stukje en dan zijn we er.